Wat als je tijdens een avondwandeling opeens het geluid hoort van een racemotor, terwijl er niemand te bekennen is? En wat als je in de verte een schim ziet in een grijs racepak, dwalend langs een vervallen bocht van een circuit dat al tientallen jaren verlaten is? Welkom bij Brooklands, de geboorteplaats van de autosport, en misschien wel van zijn meest rusteloze geesten. Welkom bij een nieuwe aflevering van Verlaten Werelden, de meest fascinerende ghost towns. In deze serie duiken we in de mysterieuste verlaten plekken ter wereld, van spookstadjes tot verlaten pretparken, en vandaag een vergeten racecircuit met een duister verleden. We nemen je mee naar Engeland, naar het legendarische, maar spookachtige circuit van Brooklands. Brooklands ligt in Surrey en werd in 1907 geopend als het allereerste speciaal gebouwde racecircuit ter wereld. Een technisch hoogstandje, met hoge betonnen bochten en een razendsnel tracé dat zijn tijd ver vooruit was. Hier werden records gebroken, legendes geboren en levens verloren. Brooklands was een paradijs voor snelheid, maar kende nauwelijks veiligheidsmaatregelen. Het resultaat? Talloze dodelijke ongelukken. Zowel coureurs als toeschouwers kwamen om, en volgens sommigen zijn ze daar nooit echt weggegaan. Hoewel een groot deel van het circuit vandaag de dag in verval is geraakt en het terrein deels een museum is geworden, blijven bezoekers bizarre dingen melden. Onverklaarbare geluiden, vreemde koude rillingen en het gevoel dat iemand je observeert. Zelfs als je alleen bent. Een van de bekendste geesten van Brooklands is Percy Lambert. Op 15 februari 1913 werd hij de eerste mens die op Brooklands 200 km per uur reed. Een held, geliefd bij het publiek. Hij had zijn verloofde beloofd te stoppen met racen na het behalen van dit record. Maar toen een rivaal zijn record brak, kon Percy het niet laten. Op 31 oktober 1913 probeerde hij zijn titel terug te winnen. Tragisch genoeg klapte zijn band bij volle snelheid, zijn auto sloeg over de kop en Percy kwam om het leven. Sindsdien melden nachtwakers en bezoekers mysterieuze voetstappen op het verlaten gedeelte van het circuit. Niemand is te zien, maar het geluid is onmiskenbaar. Soms verschijnt een schaduwfiguur in een grijs racepak, vooral op mistige avonden. En dan is er het geluid, een diep gegrom, alsof een onzichtbare racewagen nog steeds zijn rondjes rijdt. Misschien is Percy Lambert nog steeds op jacht naar zijn laatste record. Een andere duistere plek op het terrein is Test Hill, een steile helling die ooit werd gebruikt om motorvermogen en trekkracht van auto's te testen. Hier vonden ook meerdere ongelukken plaats. Bezoekers spreken van een onzichtbare kracht die hen tegenhoudt als ze omhoog willen lopen. Sommigen voelen plotselinge kou of zien mist opkomen uit het niets. Volgens de verhalen is het de geest van een onbekende strijder die hier om het leven kwam. Als waarschuwing voor wie te roekeloos is. De deels afgebroken, steile bochten van Brooklands zijn nu monumenten van vergane glorie. Maar wie er loopt, voelt dat de energie van vroeger nog altijd aanwezig is. Bezoekers melden storingen, knipperende lampen, uitvallende camera's en onverwachte, ijzige windvlagen, zelfs op warme zomerdagen. Sommigen zeggen een auto te hebben gevoeld die met hoge snelheid langs ze suisde. Maar er was niets. Bij schemering worden regelmatig vage figuren gezien, maar als men dichterbij komt, verdwijnen ze. Brooklands was niet alleen een racecircuit. Tijdens beide wereldoorlogen was het terrein ook een militaire luchtbasis. Hier werden vliegtuigen gebouwd, getest en gerepareerd. En dit deel van de geschiedenis voegt nog een laag toe aan de spookverhalen. Het meest huiveringwekkende verhaal is dat van een onbekende RAF-testpiloot. In de jaren 40 stortte hij kort na het opstijgen neer met een nieuw vliegtuig, vlakbij het oude circuit. Sindsdien zou zijn geest ronddolen. Museumstaf en bezoekers zien soms een man in RAF-uniform bij de oude hangars of langs de verlaten startbaan, alsof hij nog steeds wacht op zijn laatste vlucht. Dicht bij de plek van de crash voelen bezoekers plotselinge kou, horen ze zware stappen op het asfalt. Maar er is niemand. En op stille, heldere avonden is soms het lage geluid van een oude motor te horen. Een paar mensen zeggen zelfs een schaduwachtig vliegtuig te hebben gezien, dat in het niets oplost,
in de hangars waar ooit bommenwerpers als de Wellington werden gebouwd, gebeuren nog altijd vreemde dingen. Onverklaarbare tikken, schaduwen aan de rand van je zicht, lichtflitsen en een ijzige atmosfeer. Vooral in de hangar waar de overleden testpiloot zijn laatste toestel voorbereidde, lijkt het alsof de tijd heeft stilgestaan. Tegenwoordig is Brooklands een museum, een herinnering aan een tijdperk van durf, snelheid en opoffering. Maar de verhalen leven voort. Het lijkt alsof de geesten van dit legendarische circuit weigeren om in vergetelheid te raken. Misschien hoor jij op een dag het geronk van een oude racewagen of zie je een piloot wachten op zijn vlucht. Sommige circuits zijn verlaten, maar hun verhalen blijven bestaan. Houd je van verlaten racecircuits en hun verhalen? Neem dan eens een kijkje op ons Engelstalige YouTube-kanaal Circuits of the Past. Abonneer je op Voyagante voor meer fascinerende video's over mysterieuze plekken wereldwijd, stedentrips en andere reisvideo's. Klik ook op het belletje, zodat je onze nieuwe video's niet mist. Bezoek ook de website www.voyagante.nl voor meer reisverhalen en een gratis e-book met de mooiste stedentrips. Bedankt voor het kijken en tot ziens in de volgende video.